Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is dinsdag 5 mei 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Glenn Oelers, nieuwe voorzitter VHP na overlijden Santoki. De VHP heeft Glenn Oelers benoemd tot nieuwe voorzitter van de partij. Het besluit volgt op het recente overlijden van partijleider en oud-president Chandrika Prasad Santoki. Volgens het hoofdbestuur moet de benoeming zorgen voor rust, eenheid en continuïteit binnen de partij tijdens de huidige overgangsperiode. Tijdens een statutaire vergadering op dinsdag kwam het hoofdbestuur bij om de vacature officieel in te vullen. Met een vereiste tweederde meerderheid van de aanwezige bestuursleden werd besloten de hiërarchie binnen het bestuur door te schuiven. Op basis van artikel 11 van de partijstatuten is Oelers, die eerder ondervoorzitter was, per direct benoemd tot voorzitter. Suriname herdenkt gesneuvelde militairen uit de Tweede Wereldoorlog. Bij het monument aan de waterkant zijn maandag kransen gelegd ter herdenking van Surinaamse militairen die tijdens de Tweede Wereldoorlog zijn gesneuveld. De ceremonie vond plaats in het kader van de herdenking van het einde van de oorlog, die ongeveer 81 jaar geleden werd beëindigd. Minister van Defensie, Uraiki Ramseren, stond tijdens de plechtigheid stil bij de offers die Surinaamse mannen en vrouwen tijdens de oorlog hebben gebracht. Wie het verleden niet kent, zal de toekomst niet begrijpen, zei Ramseren in zijn toespraak. Volgens de minister begint veiligheid niet alleen bij de grenzen van een land, maar ook bij de verbondenheid binnen de samenleving. Hij benadrukte dat de gesneuvelden opstonden op een moment dat vrijheid onder druk stond en kozen verplicht boven gemak. Hun moed en offers worden niet vergeten. Hun naam leeft voort in onze vrijheid, aldus Ramseren. Minister Monnerat benadrukte: politiepersoneel zoekt extra werk door lage lonen. Minister Harish Monnerat van Justitie en Politie zegt dat ambtenaren volgens de wet geen nevenberoepen mogen uitoefenen, maar dat in de praktijk een gedoogbeleid wordt gehanteerd zodat medewerkers in hun levensonderhoud kunnen voorzien. Volgens de minister verlaten jaarlijks ruim 300 personeelsleden de overheidsdienst om elders te gaan werken, vaak in het buitenland waar de salarissen hoger liggen. Monnerat deed de uitspraken maandag bij het politieopleidingscentrum, waar 205 recruten werden bevorderd tot buitengewoon agent van politie. De minister stelde dat het politiekorps idealiter uit ongeveer 5000 agenten zou moeten bestaan om optimaal te functioneren. Momenteel telt het korps ruim 2700 manschappen. Volgens Monnerat kunnen jaarlijks slechts circa 300 nieuwe krachten worden aangenomen, terwijl iedere maand 20 tot 30 personeelsleden vertrekken op zoek naar betere arbeidsvoorwaarden en hogere beloningen. Nieuwe lichting politieagenten beëindigd. Korps verwacht professionele inzet. Op het politieopleidingscentrum zijn maandag 205 recruten beëdigd tot buitengewoon agent van politie. De nieuwe lichting moet bijdragen aan de verdere versterking van het Surinaamse politiekorps. Voorzitter van de Surinaamse politiebond Revelino Eik hield de agenten voor dat zij rekening moeten houden met een praktijk waarin niet alle werkomstandigheden zullen voldoen aan de verwachtingen. Volgens hem heeft de financieel-economische situatie ook invloed op de omstandigheden binnen het korps. Eik riep de nieuwe agenten op hun werk desondanks met eerlijkheid en openheid uit te voeren. Daarbij waarschuwde hij dat er momenten zullen komen waarop meer van hen gevraagd wordt dan zij vooraf hadden verwacht.